Yo, wat up beste kijkers en welkom terug bij Spik Splinter, nieuwe video hier op de dagelijks HD server. Mijn naam is Laurens, a.k.a. Consalio. En wij gaan vandaag verder met DHD, oftewel dagelijks HD, survival op de server. Survival server, ja, dagelijks, die zin die klopt niet, ik weet het, maar ik kan er niks doen. Wat ga ik doen? Ja. Ik heb jullie gezegd van ik ga een twist doen. Dat klopt, ja, ik ga het een beetje uitleggen. Ik ga zo meteen bij iemand in het dorp. Dat is niet voor altijd, dat is gewoon eerst tijdelijk en misschien wel voor altijd. Dat gaan we kijken hoe het gaat. De dorp waar ik naartoe ga is die van Bob. Die kwam namelijk met het idee van ja, laat iemand mensen opdrachten voor je verzinnen die je kan uitvoeren. Vind ik een tof idee. Ga ik een twist aan geven. Ik mag namelijk opdrachten gaan uitvoeren van andere spelers. Die op een server zitten. En natuurlijk met de duur van de kijkers. Houdt in, voor elke opdracht die ik voltooi, krijg ik een craft point. Dus stel voor, ik krijg 1 craft point. En ik heb bijvoorbeeld tools. Laat ik het zo zeggen. Ik begin met stone tools. Houten tools. Natuurlijk, daar ga je eerst met mijnen en dat soort dingen. Stone tools. Ik mag niet meer gebruiken dan stone tools. Het is namelijk de bedoeling dat ik namelijk craft points krijg. Met de craft points kan ik alles upgraden. Dus bijvoorbeeld van een stone tool. Bijvoorbeeld, ik zeg maar van een stone axe kan ik naar een iron axe. En dat soort dingen. Weet je wel, het is een beetje een upgrade systeem. Hoeveel points ik voor elke opdracht krijg, mogen jullie gaan verzinnen. Gaan we gewoon doen. Houd ook in bijvoorbeeld met een huisje bouwen. Ik mag eerst bijvoorbeeld niet groter dan 10 bij 10 bouwen. Wil ik het upgraden, wil ik hoger, moet ik bijvoorbeeld 2 craft points bestellen. Besteden. Daarvoor wil ik nog even kijken van hoe en wat. Dat ga ik nog in afleveringen ga ik dat even bekijken. Hoe en de hele mikmak. Maar dat gaan jullie in ieder geval wel zien. Dus op zich is dat wel tof. Ja, voor nu wil ik eigenlijk gaan kijken of ik bij iemand kan wonen. En dat was zelfs goed in zijn pop. Dus het is meer een uitlegvideo vandaag. Dus ik al zei, is 10 bij 10 mag ik niet meer doen. Ik mag niet meer een stone tool zo hebben. Bijvoorbeeld enchanten mag ik dan niet. En weet je wel, het is gewoon, er zit wat meer uitdaging aan. Dus dat is op zich wel tof. Ik ga even een message. Bob. Hey, waar is hij toch? Waar is Bob? Bob de Power is weg zeker. En nou ja, dan ga ik wel iemand anders message. Luke daar. Bob Footsie. Even kijken. Bob Footsie. Even kijken. Bob Footsie, ja. Denk het wel. Want anders tp ik gewoon naar Luke. Oh, nou, dan tp ik wel. Oké. Message Luke daar. Ik zei. Dan tp ik naar jou. Dan tp ik naar jou. Even kijken wat hij ervan vindt. Want dan ga ik namelijk. Hij zit namelijk ook in het dorp, dus dat scheelt weer. Oké. Tp Luke daar XD. Hallo, Luxstar XD en Mr. Snorlax, oftewel ook mensen van het event team, dus op zich, hi, waar kan ik beginnen? Oepstaf, de slechtste staf van de server, hè, jeetje, wat? Oké, ik mis wat, oké, waar kan ik beginnen, oh jee. Waar gaan we naartoe? Ze lokken mij een grot in. Ja. En ja! Oeh. Holy crap. Holy shit. Dit is best wel groot eigenlijk. Damn, huge. Dit is eigenlijk best wel groot. Dit is groot, jongens. Check deze storage room dan. Even kijken. Oké. Ik heb honger. Nee, ik ga geen. Je gaat helemaal haat over gooien. Oh, ja, even. Ik heb daar geen. Dat boeit me niet. Ik les geen message mogen doen. Ja. Oeh, ik krijg eten. Dank je. Oeh, dat heb ik nodig. Dank je. Kan ik ergens tools maken? Hallo? Ik heb tools nodig. En ik wil niet zomaar in iemand anders een chest er zomaar zitten. Dus, thank you. Haha, en nou het voor... 2 blokken. Oké. Dat voordeel is, ik ben een... Ik ben ondertussen ook een DHD donatie ring. Dus ik kan lekker dit doen, craft. Dan gaan we eerst even wat ook goed maken. Dus ben je een DHD donatie ring, kan je dit namelijk doen. Dat is ideaal. Daar hebben we 4 voor nodig. Oké, dan gaan we ondertussen een... die maken. Ja... Gaan we die maken. Ja. Oh, dan ben ik weer door mijn stokjes heen. Ja. Dan heb ik even zien een pickaxe. En dan moet ik nog even een zwaardje hebben. En dan moet ik even kijken. Nog een stone shovel hebben. Kijk. Oké. Awesome. Waar kan
ik een huisje gaan maken. Kijk, oh ja, kijk, dit is mijn dorp niet, dus ik voer de opdracht uit. En, oké, dan krijgen we het. Nou, kijk hoor. Volg mij maar. Oké, nou, ik ga Luc volgen en kijken wat Luc voor plekje voor mij heeft. Ik wil wel uitzicht hebben, hoor. Ik wil mooi bij het water gaan wonen. Ik wil wel dat het hier veilig is en dat ik in ieder geval niet dood ga. Oké, awesome. Laat me je volgen. Oké, kom. Kom. Ik kom eraan. Oh, jongens, hallo. Dankjewel, ik heb een string, want ik heb geen boxer. Wat? Nee, ik zeg niks. Oké, zeg maar. Hier zo. Hier. Geen water ergens. Nou, oké. Oké. Oké, ik wacht dus iets groter dan 10... Oh, krijg ik nog van die birchwood. Nou, weet je wat? Fuck it. Ik kan altijd wel upgraden. Ik wil die. Ik ga hier wel een boompje hakken. Ik ga deze boompje wel even weghakken. Dat ga ik gewoon doen. Want ik wil ook wood hebben. Dat vind ik veel mooier. Zo, ga ook lock. Oh my god, jongens. Ik ben weer met survival begonnen. Weer op een D&D server. En gewoon met een hele twist. Ik heb gewoon freaking veel zin in. Laat ondertussen trouwens de opdracht er ook maar achter, guys. Ik ga kijken. Dus ik mag hier wonen. Maar moet ik echt in dit gat gaan wonen of... Ah, fuck it. Ik doe het gewoon. Ik heb meer oakwood nodig. Mag ik dit ook hakken? Mag wel, hè? Ja, hè? Mag wel, hè? Nou, leuk. Oké, mooi. Wat ik ga doen is... fuck it. Weet je wat? Ik gebruik gewoon birchwood. Het boeit me ook niet. Ik ga gewoon een simpel huisje maken van 10 bij 10. Even kijken. Dan beginnen we gewoon hier. Simpel zat. 1, 2, 3, 4. 1, 2... Oké. Okay. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Ik moet even ongeveer weten hoe groot ik moet maken. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Nee, even wachten. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... En dan mag ik vanaf... Daar bouwen, maar er zit natuurlijk die klotenboom weer in de weg. Die lelijke birchwood, zo. Allemaal weg. Oh, dan moeten die leaves natuurlijk ook nog allemaal weg. Ik hoop dat de appeltjes uit de boom vallen, want dan krijg ik tenminste nog wat anders. Oké. 1. Kutboom. 3, 4, 5. Oké, moet dit even weg en die moet even weg en die moet even weg en dat moet even weg. Zo! En dan moet deze moet dus ongeveer hier en dan ongeveer daar komen, ja. 2, 3, 4, 5. Weg met die kutbladeren. Weg, pst, weg. Ik heb ruimte nodig. Oké. Dit is dus mijn area waar ik dus alles tot nu toe moet gaan doen. Wil ik namelijk grote hebben, zeg maar. Dan moet ik dus upgrade points gaan uitbesteden. Upgrade points krijg ik dus door opdrachten uit te voeren. Spelers op de server kunnen straks ook gewoon dingen achterlaten om zeg maar opdrachten uit te voeren. Hoe ze dat kunnen doen, dat laat ik nog wel weten in de volgende aflevering in ieder geval. Voor nu ga ik eerst eigenlijk een soort van bunker bouwen, weet je. Ik heb toch nog geen ruimte. Dus ik heb kobbel, hartstikke mooi. Ik ga gewoon lekker een simpel vierkant huisje maken. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hartstikke mooi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mooi. Jacuzzi. Oh yeah, jacuzzi. Ik heb gewoon mijn eigen privé jacuzzi. Oh yeah, oké, cool man. Cool, mijn eigen jacuzzi. Bad chill. Ik heb nog geen eens een huisje, maar ik heb wel een jacuzzi. Dat is chill. Mooi. En dan gaan de meeste mensen zeggen, waarom maak je nou een hemelsnaam een simpel vierkant huisje? Omdat ik eerst echt die opdrachten wil uitvoeren om meer dingen te krijgen, guys. Want anders heeft het voor mij geen zin. Weet je wat? Fuck it. Ik doe gewoon zo. En dan zo. En dan 1, 2, 3. En dan mooi. Kom hier twee deurtjes in. Ik vind het mooi. Gaan we die pakken. En dan doen we zo. En dan kunnen we namelijk ons schipje gebruiken. Oh, moet ik eigenlijk alles met stone tools doen. Ik denk dat het eerste wat ik ga doen is voor die upgrade points die ik ga winnen. Ga ik gewoon denk ik upgraden naar iron tools. Want ja, voor elke upgrade point kan ik een tool upgraden. Dus van een stone shovel naar een iron shovel. Van een iron pickaxe naar een. Van een stone pickaxe naar een iron pickaxe. Ik kan niet, het is niet zo dat ik in één keer bijvoorbeeld gelijk al mijn punten kan uitbesteden aan bijvoorbeeld een diamond pickaxe. Dat is namelijk niet de bedoeling. En dat maakt het namelijk ook net wat leuker. Even kijken hoor. Dan gaan we dit nog even weghalen. En dan zijn we al mooi onderweg.
Zo, en ik hoor allemaal zombies, dus oh jee. Lekker gevaarlijk. Even kijken, dit allemaal, oh. Nee! Lekkage! Nee! Lekkage! Help! Help! Lekkage, oh my god. Ik heb lekkage! Dank je! You're my friend! You saved me! You saved me from my wet pee. Niks. Mooi. Laurens, bouwfout hier. Zit even in opnames. Oh. Zit net even in opnames. Zit even in opnames. Oké. Sorry. Ja, stafchat, hè. Stafdingen moet ook gebeuren. Even kijken. Zo, dan gaan we dit allemaal weghalen. En dit allemaal weghalen. En zo. En zo. En dan gaan we dit even kijken. Zo. Kijk. Mooi. Dit is echt uber sexy, man. Oh my god. Kijk, kunnen we die weghalen? Nou, zullen we die daarin zetten? Kunnen we dit weghalen? Mooi. Is het dicht bij warp? Ik heb geen zin. Zo. Jongens, er zijn echt zoveel dingen in de chat. Oh my god. Oké. Simpel. Ja, simpel zat. We hebben het mooi. We hebben in ieder geval iets. Heb ik nog meer kobbel? Ik heb nog meer kobbel. Dus ik ga gewoon lekker simpel een bunker maken. Dit wordt gewoon Gonzi's bunker. Dat doen we gewoon. Dit wordt gewoon Gonzi's bunker. Even kijken. Zo, ja. Dit wordt gewoon Gonzalo's bunkerhuisje. Weet je, hier ga ik gewoon... Dit wordt gewoon mijn laboratorium waar ik alles ga kweken en waar ik mee ga beginnen. Dat ik met de duur gewoon kan verhuizen en daar een nieuw huisje ga maken. Dat ga ik gewoon doen, weet je. Dat lijkt me een tof idee. Zo. Kijk, dit nog dicht. Oh. Nee, die is te hoog. Dan moet ik mijn pickaxe gebruiken. Nee. Zo, ja. Heb ik nog meer kobbel? Ik heb nog meer kobbel. Ik heb zelfs allemaal stone. Oh, ik heb zelfs stone gekregen. Jongens, dankjewel. Jullie zijn tof. Kijken, zo. Oh my god. Ik ben nat. Ik ben nat. Oh my god. Nee! Ga weg met dit kutijs. Ik wil niet nat zijn. Ga weg, stupid Snorlax. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. Zo. Go away. Zo. Wat een pestkop, man. Zo. Ah, ik heb toch een mooie bunker. Oh, ik ben jaloers op mijn eigen bunker. Zo, ik wil ook zo'n bunker in het echt. Dat wil ik gewoon. Hoe gaaf. Nee, jongens, de dagelijkse day server is nou weer een... De survival server in ieder geval. Is weer een tijdje open. En het is gewoon echt freaking druk steeds. Er zijn echt zoveel mensen die het tof vinden. En ja, dat is gewoon awesome. Wat ik trouwens nou ook heel vaak doe is... Ga nou vanaf nu ook vaker livestreamen. Vaker livestreamen. Ik ben net begonnen met livestreamen. Heel vaak ga ik dat nou doen met events. Dus ja, weet je, ik ga misschien... misschien sowieso ga ik vaker in de week nou wat events en zo houden. En dan ga ik lekker streamen. Mijn streamnaam is Twitch van... Ja, wat zou het zijn? Geen Gonzi Games. Nee, het is namelijk Gonzalio. En dat is gewoon gaaf. Even kijken hoor. Dit ga ik gewoon helemaal dichtmaken. Yep. Dan moet ik straks alleen nog een dak hebben. En dan is in ieder geval mijn beginstekje is in ieder geval klaar. Laat ik eens even... Weet je wat? Ik ga gewoon een crafting table maken. Boeien. Zo, crafting table. Zo, die zetten we dan daar neer. Really? Oh my god! Hallo! Nee! Nee! Ga weg! Hof. Ja, klaar. Ja, goed zo. Ga maar naar buiten. Weg jij. Hof. Stupid. Nou ben je dood. Bitches! Bitches! Ja, ik zie je wel hoor. Ik zie wel. Je schnieperige vader. Je... Serieus, wordt het echt zulke afleveringen dat ik alleen maar getrold word? That's not funny. Be aware. I'm the event manager. And I will be very mad at you. Yes, I will be. Zo, hartstikke mooi. En dan heb ik als het goed is nog wat meer oakwood. En dan zal ik daar een dakje van maken. Dat gaan we gewoon doen. En dan zo. Oh my god. Ik heb gewoon echt een gigantische mooie bunker gemaakt. Want ik ben gewoon trots op mijn bunker. Zo. En ik word ook gek van die klote zombie met zo'n... Go away! Leave me alone! You scary people! You are very scary people. You know? Ik ga een deurtje maken, want ik moet ook een deurtje in mijn huis hebben. Ja, weet je wat? Oh. Haha! Oep! Dat scheelt. Heb ik echt serieus 3 deuren gemaakt? Nou, boeien. En hier moet ook nog even een... Hartstikke mooi. Andere kleur. Ja, ik vind het gewoon geweldig. Zo, hi! Mooi, man! Zo. Doen we daar gewoon een stukje hout. Ik vind het gewoon prachtig. Ik moet glas hebben.
Hebben we hier zand? Ja, we hebben hier zand. Hartstikke mooi. Ik ga zand pakken. Ik heb... Oh, allemaal bunnies. Allemaal bunnies. Ik heb zand nodig. Zo. Ik heb zand nodig, want ik moet glas hebben. En een bunny, en een bunny. Bunny, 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 up. Zo. Kom naar de spawn voor het DP. En dat zegt een meisje. Juist. Ga uit mijn huis weg! Laat mij met rust! I have a bunny! Hello, Mr. Bunny. Wat zal ik alweer doen? Oh ja, glas maken. Dan heb ik eerst een oven nodig. Dus dan pakken we die even. En dan zetten we die oven mooi daar neer. Ik vind het helemaal mooi. Dan gooien we dat er wel in. En dan het zand erin. Hartstikke mooi. Dan kunnen wij misschien nog even een chest maken. 1, 2, 3, 4, 5. 6 chesten. Hartstikke mooi. Dit is zo makkelijk, jongens. Wat gewoon donatierank. Dan heb je echt dit soort dingen. Dit is ideaal. Nou, zetten we hier gewoon een chest neer. Zetten we nog eentje boven neer. En dan zetten we daar gewoon nog een chest neer. En dan daar gewoon nog een chest neer. En ik vind het gewoon mooi. En het regent in mijn huis. Fijn. Oké, dan gaan we gewoon dit gaan we gewoon gebruiken. Oh, ik heb eten nodig. Ik heb gewoon 8 snowballs. Dat is op zich wel cool. Zo, ja. Mooi, hebben we dat ook weer gehad. Oh, het begint te onweren. Snel, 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 snel. Oh, ik moet snel bouwen. Oh my god, het onweert. Ik ben bang. Ik ben bang. Oh my god. Ja, ja. Oh my god. Heb ik niet meer hout? Ja, ik heb nog wel meer hout. Ik zou net zeggen. Huppakee. Zo. Oh, het begint ook nog donker te worden. Oh my god. En ik heb nog geen glas in mijn ramen zitten. Glas in mijn ramen zitten. Raam is normaal al glas. Het is mijn kozijnen. Dat is het. Oké, daar hebben we 5. Ik moet nog eentje hebben. Dan kan ik in ieder geval glass planes maken. Kom op, ik heb nog eentje nodig. Ja, mooi. Gaan we naar die. Nee. Heb ik niet. Fuck it. Die heb ik nodig. Ja, die heb ik nodig. Hartstikke mooi. Mooi. Overal even één laagje in ieder geval. Dan weet ik in ieder geval dat er geen rare beesten binnen kunnen komen. Zo. Ja, mooi. Daar eentje. Dan doen we daar gewoon nog een paar. Hartstikke mooi. Ik heb nog 5 over. Nou, dan doen we gewoon hier en daar. En daar nog eentje. En daar. Mooi man! Dit is echt tof! Ik ben echt heel blij met mijn mooie huisje hoor. 3. Nou, ik heb er nog 3 nodig. Ik ga even rondkijken. Misschien wat voor plekje dit eigenlijk precies is. Awesome. Daar hebben ze zo te zien een sugarcane farm. Wat voor farm hebben ze hier? Melon farm. Jeetje, ze hebben hier echt van alles joh. Ik hoef helemaal niks meer te doen joh. Ik ga hier gewoon lekker in mijn huisje zitten en ik ga gewoon profiteren. Dat ga ik gewoon doen. Gaan we gewoon doen. Nee. Nee, ik vind het tof, guys. Ik hoop dat jullie zin hebben in mijn nieuw avontuur hier op de Dagelijks HD Survival Server. Ik heb in ieder geval fucking veel zin in. En let's do this, zou ik zeggen. Vergeet niet een belangrijke blauwe duimpje als je het tof vindt. En te subscriben natuurlijk op Gonzi Games. Willen jullie alvast opdrachten achter te laten? Kan gerust. Suggesties, kom maar op. Ik zie jullie de volgende keer weer terug bij een nieuwe survival. Voor nu mensen zeg ik bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En later!